Marius, vandaag is december de 4e. Dat is 6:30 morgens. En we gaan nu uit vandaag wat eten maken. En zo wordt de zipplen leggen. Dit wordt juk leggen. Ik wil vandaag wat maken van zipplen. Dat naam zich een blijende zippel. A blooming onion. Una cebolla floreciendo. Ja, nu wil ik weten wat we er te brokken. En dit brokken ze eigenlijk wat ze naam van appetizer. Dat waren een maaltijd maken dat. En dan als je dan die rotsvaardige maaltijden maken. Dan ben je een beetje toefelen. Als je de maaltijd draait. Als je die gleich nog anders te eten. En dan kan je nachher bloß die losplakken. Die bläder. En dan twist die klaps oder bier eten. Wo immer nou wel. De beste schmeckt het van die bitjes vers. Waar je brood heeft. Die uit de pan ruit en dan van de eten. Beetje als het met dat, waar je brood heeft, het beste schmeckt het, waar je voets kan eten, of onder alle rijders, waar de voets kan van eten. Schmeckt zeer schijn, wil je het maar wezen. Oké, dan wil ik Ihnen zeggen, wat we alles brokken. Dat zit gruwelijk, maar dat is zeer einfach. Hier hebben we 2 kuffel mehl, daar hebben we 2 zipplen, dat zijn grote zipplen, maar we hebben het naten. En hier hebben we dan 1,5 kuffel maljk. Daar hebben we 2 grote eieren. En daar hebben we 1 äteläppel paprika. En daar hebben we 1 teeläppel roda päppa, cayenne pepper, dat is er zijn. En hier hebben we 1 teeläppel chesnikpulver, oder garlicpulver. En daar hebben we 1 teeläppel dreht oregano. En daar hebben we 1 teeläppel päppa en 1 teeläppel zout. En wanneer je niet al die spices hebt, dat is oké. Als je bloß zout en peper hebt, dat schaft ook al. Aber wenn jene soort zout haben, Fleischsalt ist, was je würde interessieren, dann braucht je dat. Ist wat. Aber das wird sehr schön schmecken, wo je sein. Okay, das erste, was wir dann tun, ist dann da wir alle 3 taub. Das paprika, und der roda päppa, das chesnikpulver, oregano, peper, Salz. Und dann hier wir das sehr fein. Sehr fein hier. Ja, das hat den Geschmack geregt. Dann da wir das eben. Hier haben wir die 2 Eier und hier haben wir dann 1,5 Kuffel maljk. Das steht tegen onder. Dan doen we dat met sloen. De eier nur sloen, dat het fijn maand gemixt is. En dan zijn we uit om de zippel eruit maken. Kijk maar door. Zeer fijn. Ja. Nu willen we de zippel eruit maken. We kunnen weten wat we dat doen. Dankzij. Okay, nu wil ik u weten waar we alle zipplen aan eruit maken. Hier hat eine, der hat noch nicht aufgeschaut. Ich kann sagen, das ist das Warteleng. Und da ist hier das Warteleng, das hat aufgeschaut. So, dann nehmen wir about eine halbe Zahl, nicht ganz braune Wartel, aber eine halbe Zahl. Dann da mit einem Schwappetmaßer. Dann da alle, da was das ganz mit einer Mehl so nachschneiden. Eine halbe Zahl auf von der Wartel. Die Wartel ist, wo der Taubhaul ist. So, du willst ja nicht mit Chlor dann das aufschneiden. So, das dort. Ja, en dan, nu wil ik het wijzen. Dan wat we dan doen is tussen jeder leer, tussen jeder schicht, dat is dit, check mal. Die doen in een pul, niet ganz überbreiten, dat je dat losbreiten hebt. Bloß zaaltjes is dat. Ik wil het wijzen, tussen jeder schicht, die een beetje zo in een pul. En maar tijd wordt het zo lood als een bloem, zo. Ik wil het wijzen, waar dat zit, wanneer het vorig is. Dankzij. Okay, ik wil jullie dat nu nog eenmaal lezen. Dan neem je dat andere eng, niet de warteleng. Dat andere eng, dan snijd je dat door een beetje zo dit af, dat je door een beetje een lekker kant hebt. En dan dat warteleng, dat doe je dan een klein beetje afsnijden, niet te zeer. En dan schalen we die af. Aan de eerste schicht die we afschalen, dat zie je wel helemaal dit. Zo staat. En dan doe je dat warteleng naar rechts, en zoals ik zei, dan doe je een halve zaal van boven. Dat je even een beetje gespeeld is. Ja, en dan alle weer een beetje stot. Weet je maar wat aan de mehl snijden, maar een halve zaal af van hier van boven. Ja, die wartel is wat het tophouden heeft. Maar tijd wil je dat leren, want je door nog maar wat loskomen, dat is oké. En dan is het gelijk nog met fina. Zodat je rondom gaan en dan vangen we er wat los te peelen. Zoals het staat. En dan maar tijd wordt het zo'n bloem geven is dit. En dan worden we in de meel aan dokken en dan wil je zijn waar het zit. Daar wordt het van smaak te lopen. Dankzij. Nu wordt het wezen waar het dan met meel aan dokken. Ja, nu is het tijd om heen aan te schwingen.
Dan check man deze haal. Dan zit je toch sehr Geschmack. Dan neem je de zippel en dan doe je die met je mehlscherden. Dan twaschen jeder leert, jeder Schicht. Dat je zeker merkt dat ook alle Mehl twaschen komt. Ja. Dat is een beetje speelbaar. Ik weet zijn dat want dat is alle vorig jaar. Twaschen jeder Schichtje, dat de alle en dan nog mal gaan waren een beetje, dat een beetje ruit en dan dat er een beetje beter zijn kan. Dan twaschen jeder Schicht, de alle de Mehl twaschen. Dan je dat maar iets in de strome bloem. Kijk, en dan gaan we de eieren aandokken. En dan warm Mehl aandokken en dan zijn we rijp zum broden. Oké, nu zijn we rijp. Nu gaan we die nemen wat we gaan ze eigen meelt. Dan doen we die hier zo dit weer schapen. En dan kan man zeker merken dat het tussen jeder Schicht door dat het maljk woeder dat er alle heen komt. Ja. Wat je leer einer hier rumspielt, je schijnen wordt het dus hier schmaakt. Maar zeker merken dat het tussen jeder bloed, wat dat dan aan. Alle ween dat check mal dat. En ziet niet angst je te hängen te schwingen. Dat schaut nichts nicht. Check mal dort. En dan wat we dan doen, das wo we hier dan hier zitten kunnen. En dan doen we den hier zo nog eenmaal. Eenmaal met meel tussen jeder blad. Dan doen we dan alle ween wat een beetje tussen streken. En dan wordt niet weten wat het is, want dat is vorig zijn. En dan gaan we die broden. Tussen jeder blad, dan merk je schön dat je dat ook alle ween. Nou is vorig zijn en dat je den klein aufsteigen. Ja. Dan hebben we in een pulen zeggen meer dat ook alle Mehl tussen is. En dan gaan we die broden. Dat wordt maar zeer fijn doen. Ja, kijk maar zo zit het. Nu gaan we die. Dat lijkt maar zeer fijn. En dan waar je door dat Mehl wat je gaan even houden door dat plicht tegen zeven schaken. Dan ga je dat wegleggen voor het nächste Mal. Dan braucht je het niet waar frisch addieren. Dat daar we niet plus voet spaar schmieden. Dankzij. Oké, dan nemen we vaart en doen we het ophouden bij 375 graden Fahrenheit. En dan doen we die strome zippelbloem dan aan. En dat die niks heel lang, maar die fijn bruin zijn, dan gaan we die eruit nemen. Oké, nu houden we het vaart 375 graden warm. Dan doen we zo'n lepel nemen, zo'n lage lepel als dit. Dan doen we de roos dus de stok neer, zageltjes. En dan laten we door, zaten we de zageltjes neer. Die moeten we de wartel en erop gedraaid door de bloem de hek af, de trakt het tot. En dan laten we de baan wat is zeer smakbruin af. En nog een beetje zo ronddraaien. Ja. Maar dit wordt eruit nemen wat is zeer smakbruin zijn. Kijk maar dat, die roos, die draait de zageltjes naar rond. Ganz vanzelf wordt hij door naar rond. En die komt zo ver, die is meest rijden. Nu kijk maar dat. Ik geloof dat is rijden. En dan doen we de nächste doen aan. Wacht, kijk eens dit. Zageltjes doen aan. Zeer fijn, oh maar zo fijn. Kijk maar wat smaak het is dat. Bloos, vandaar niet een strome bloem is, weet ik niet. Nou wat je dan kan doen is, dan kan je hier bloos nemen. Plak je door zo'n bladder los. Ja, want je dat niet zout genoeg hast, kan je door een klein beetje grove zout even. Aber ich mag bloß einfach nur schmecken. Kijk door een klein beetje grove zout even geworden. Maar ik weet eigenlijk zijn. Dat smaakt zijn. Woehoe! Toh, kijk mal dat, die zijn aan mijn bloem zijn verfrüht. Aber zo'n soort bloem moet ik zijn. Ik wil hier diesen 2 Hektar Nieuwkruidsbuur, nou dit een klein beetje grove zout even streuen nog. En wat je eins merken nach Sauce dort ketchup en mayonaise en zuur schmont en zo is wat toprieren, dat ze dat aandoen. Maar voor mij, ik bruk dat toch niet. Ik kan dat ook met guacamole dort aandoen. Wordt ook sehr schön schmecken. Bij Emma nu werden we dat schmecken. Oké, Emma nu werden we dat schmecken. Dit zijn een soort bloem wat ik kan eten daar gaan. En dat is nu nog maar 7:45 morgens. Nu wil ik dat schmecken. Oh, deze bloem, hoe ik kan zeggen. Kijk eens aan.
schmecken das gründlich schön. Dann mit Tabasco-Sauce über, oder was ihr wollt, mit Guacamole der andocken, oder dieses Stück bloß losplacken, dass ich mit das Blätter vom Baum placken. Du, klick mal das. Und dann klopfst du dann fliehen, oder eben Edschock, Schmonfahrt, irgendwas. Merkt ihr doch, das wird ihr nicht leid sein. Wenn die zipplen gleichen, weil so eine Blumen wollen ackeln, das wird ihr schön schmecken. Schmeckt sehr schön. Wow.